Goedemorgen. Op deze prachtige morgen. Nou ja, prachtige morgen. Het is zowat nacht. Maar ja, het is herfst. Dus. Wat gaan we doen vandaag? Ik ga. Het is zaterdag, dus ik heb lekker uitgeslapen. Voor mij doen. Ik ga zo meteen naar de markt. En dan ga ik met een omweggetje. Dus ik hoop vanmorgen al 20 kilometer te fietsen. Nou, even middag gaan we natuurlijk naar rugby kijken. Dat is een ding dat vaststaat. Als ontbijt heb ik een omelet en een kopje bouillon. Dat moet genoeg wezen. Ja, ik las vanmiddag, of tenminste gisteravond in een blad, een recept. Dat ga ik proberen te maken. Dus, voor tussen de middag en misschien ook voor vanavond erbij. Dat was hem. Ik weet niet of je het kunt zien, maar Zwarte Piet is al in het land. Zo, we zijn weer op de markt om onze groenten te halen. Dit is voor mij in het dorp. En ik heb wel zien dat het herfst is en die bomen. Dat is hartstikke mooi. Schudt een beetje, maar... Zo, we zijn weer aan de lunch. Maar 25 kilometer. Gefietst hebben, even naar de markt, maar via de polders er zo doorheen. Dus ik ga naar mijn groenten en ik heb gegrilde groenten met sla. Het is jammer dat de sla overheerst, maar het ziet er gewoon heerlijk uit. Ik zal er even in roeren en dan komen andere groenten nog een beetje omhoog. Er zit aubergine, courgette en gele paprika in. En dan zitten we al aan de 300 gram aan groentes voor vandaag. Dus. En een glaasje bouillon. Mijn benen verzuurden echt na 15 kilometer. Dus ik was blij dat ik bij de markt was. Dan kon ik daar nog eventjes de verzuring weg lopen. En met een kopje thee bij de HEMA ging het wel weer. Dus ik ben nu thuis en ik ga niet meer weg. Het is grijs en grauw weer. Goedenavond. U hebt denk ik een item gemist. Wat eten we vanavond? Nou, we eten vanavond Chinese kippensoep. Ik had gisteren die kippenbouillon nog over. Daar heb ik gisteravond nog gember bij gedaan. Rode peper in het zetten en kip. En het heeft een hele nacht gewoon zonder het gas aan. Heb het weggetrekken. Dus klinkt misschien een beetje dubbelzinnig, maar zo trek je ook de heerlijkste bouillon. Gewoon de hele nacht de ingrediënten erin te doen. Nou, dan heb ik er worteltjes bij gedaan, peultjes en allemaal heel klein gesneden. En er stond in het recept kanterellen. Daar ben ik geen fan van kanterellen. Dus ik heb borstchampignons erin ingedaan. Dus de bruine champignons.
Dit is het soepje. Heerlijk. Maar zoals ik al vanmorgen zei, of van de week al zei, ik verlang naar mijn gebit. Dan kan ik ook eens wat andere dingen eten dan die zachte dingen. Dus, maar liever in een, nou ja. Dus, blijft u kijken zometeen, want hierna komt nog een filmpje. Van hoe ik denk over die vluchtelingen. Niet door mij verwoord, maar door iemand anders uit Steenbergen. En ik vind dat die man helemaal gelijk heeft. Het is schandalig. Vanmorgen las ik in de krant bij Diederik Samson. We kennen die makkelijk 60.000 hebben. 60.000. Op zo'n klein landje als hier. Ik heb ooit meegedaan aan, met Panorama. Van Maastricht naar Groningen. Of naar Den Helder. Fietsen. Met de racefiets. Dat doe je 12 uur over. Dan ben je door heel Nederland heen. Dus... Waar al die mannen het vandaan? Ja, je mag het niet zeggen, maar volgens mij zitten degene erin van, zo heet het, van zijn dochter van het syndroom in Down. Het slaat waarschijnlijk een generatie over, maar die man is gewoon niet goed bezoekt. Dus daarom, ik kijk niet meer naar die springhanen en ook niet meer naar de Vara TV, vooral niet naar De Wereld Draait Door. Want die Toby Diba heeft een wachtgeld van bijna 3 ton. En dan kan hij een boek schrijven. Hij kan er zo wat uitgeven, helemaal op zijn eigen. En dan kan hij de hele oplage verkopen en dan heb je een bestseller. Nee hoor, ik denk dat hij ook een boek gaat schrijven. Yes. Maar ik ga verder met rugby kijken en eten. Want ja, vanavond nog een beetje. Ik kijk. Nou, tot 7:30 is er rugby en dan kijk ik wel wat er komt. En ja, ik heb nog een flesje Schotse toverdrank gehaald. Dus dit weekend maar eventjes een beetje zondigen. Blijf kijken, er komt nog een film. Goeiedag, ik ben Jaap de Vries. Ik woon al sinds 1980 in Steenbergen. Ik voel me eigen Steenberger. Mijn kinderen zijn hier opgegroeid. Mijn vrouw is hier overleden. Ik heb een dure koopwoning wat ik op moet brengen. Ik word gekort op mijn AOW, op mijn hele rotzooi, op mijn pensioen. Hun hebben allemaal dikke vette koppen, stuk voor stuk. Ja, en nou willen ze niet meer. Hier stond vanavond een mevrouw. Die zegt... Ik ben na de oorlog geboren, ik ga naar monumenten en alles. Ze moest haar eigen schamen. Haar vader heeft gezorgd tot ze vrij was. En als al die jongeren, mijn vader en mijn opa en alles, die zijn gestorven in de kamp Auschwitz. Mijn moeder heeft in Vught gezeten. Dan vind ik het erg als je die jonge lui, ja, die moeten terug, die moeten knokken voor hun land. En die vrouwen hierheen sturen. Ja, ik sta de bibber op mijn dingen, want ik zou een zoontje, want ik noem dit gewoon een zoontje. Ze mogen blij wezen als ze hier nog zitten. Want als ik mijn woede ging, sloeg ik ze eindelijk met een moker op hun hazes. En daar zat er eentje met een telefoon. Ja, die moest helemaal kapot gaan, tot hij niet naar ons luistert. En zo is het. Nog één keer toevoegen, die nu voorstemmen, noem ik landverraders. Vroeger hadden wij SNSB'ers, dit noem ik landverraders. Ik ben het helemaal eens met deze man, mensen. Met deze man. Dus. Ik wens u een prettige avond verder.